Nee. Wat is er nou? Niet doen. Maar dat vroeg je net. Wat vroeg ik? Of ik je baard wilde scheren. Weet je vrouw het? Sorry, maar ik zweer, ik heb werkelijk geen idee waar je nu helemaal naartoe gaat. Ik heb godverdomme mijn huur al opgezegd. Ik heb mijn zomervakantie gecanceld. Ik wist dat dit ging gebeuren. Ik wil dat je weggaat. Ik wil je niet meer zien. Ga weg. Zie je dat gele ding in de oor? Ja. Nou, dan zie je aan wanneer die jarig is. Nee. Ah, kijk, die is vandaag jarig. Er is een koe jarig. Hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is zij. Wat we dan dus gaan doen is zometeen, dan gaat die camera aan. En dan gaan we u interviewen, sorry. Ja. Over wat u beweegt om hier te komen. Iedereen weet dat hier niemand komt, behalve hij zelf. Hij houdt zich vast aan de gloriedagen van zijn vader. Mijn vader had op een gegeven moment heel veel geld. En toen heeft hij de gemeente een voorschot betaald om hier te mogen staan. Een voorschot? Ja, voor de komende 60 jaar. Gert is een lieve man. Hij is een goede vent, weet je. Hij is heel anders dan bijvoorbeeld Gonzo. Een goede goochelaar die kan zijn assistenten met 1 hand optillen. Halt! Man en vrouw, wie gaat daar? Niet gevreesd, ik ben het maar. Met mijn nicht, Josephine. Mag ik uw paspoort dan wel zien? Vader, waarom brengt u dat stuk ongedierte mee? Haar familie is vermoord, waar kon ze anders heen? Geen idee, maar niet naar ons. Ik maak bezwaar. Jij, boerentriem van buiten. Jij, bewijs eens wie je bent. Hier, verlos ons van die snuiter. Steek dat zwijn en maak je kans bekend.